Om vervolgens zijn keuze de 16e december aan zijn volgelingen mede te delen. Ja. Dus, als ik het goed begrijp, is Vennemerland dit jaar uitverkoren om mee te doen aan een of andere wedstrijd. Oh ja, die wedstrijd voor het kerstmaal. Maar dat is ook toch nou. Kun jij de kussen een beetje opschudden? Ja, dat doe ik. Zet het mee naar de...